Nou, hier hebben we nog een leuk boekje. Dat gaat door het alfabet. Ja. En sla maar eens op, Jara. Sure. Dan is het per letter. En Ja. eens is het in het Nederlands, maar wij gaan even zien of we al je Fries kunnen erbij Ja. bedenken. Dat het klopt. Misschien kloppen we dan per wel net. Maar dit is de A, Jara? Ja. Oké. Dit is een ananas. Ananas. Oh, Ja. dat staat in het Fries. Kijk, ananas nevens meer. Ja. Een achtbaan. Achtbaan, klopt hè? Aap. Ja. Aap. Kijk. Hierbij. Ja, maar ik bedoel, in Ja. het Nederlands is het Dus je arbeid. tante zei ook, Maar net in het alles Oost- klopt. Ja, je klopt Ja. hier net. Hè? Dus, nou, die klopt dus net. Wat hebben we er meer? Want in het Nederlands zei ze aanhangwagen. Ja, in het Fries zei ze gewoon een karre. Ja. Dus dat klopt echt net. Oké, wat hebben we er Het meer? is een astronaut. Nou, ik denk dat dat gewoon bij een A is, ja. En een ark. Ark. En een ara. Ja. Zo'n papegaai heet een Een ara. advocaat. Avocado, ja. En wat hebben we daar? Die gele. Een ambulance. Ambulance. Een ziekenwijn heet het, denk ik. Ziekenauto. Maar ambulance, dat ken ik wel. Auw, heel oud. Ze is dan niet hier. Hé, al, Boefie. Zie je hem in hier? Zie je hem hier? Liep ze door. Nee, we gaan eens naar de volgende zien. Dus even zien wat we daar hebben. Ja, die is echt heel leuk. Is die echt heel leuk? Ja, shit, want als die is, Ja, hadden die maar. Dat is misschien handig. Ik heb Ildo in de wang gehouden. dat is een broccoli en dat is een bloemkool. En die broccoli had een bikini aan en die lijkt op een bank. In de biep. Ja, in de biep. En die bloemkool lijkt in de... Bank. Nee, Oh. de bloemkool. Oh, de blomkool. In de bennewijn. En wat hebben we nog meer? Beer. Ja, lekker ben mijn. Kijk, een beer aan het Beer, boksen. boksen, maar een broek. Maar een broek. De bakken. De bakker. En een behangen. Ja, en het brood. Ja, hoe heet dat in het Fries? Bal. Ballen. Ballen. En een wiel. En een bal bedoel ik. Een baan. Een baan. Ja. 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 Een bruiloft. Bruiloft. Bron. Bronauto. Bronauto. Ik zie het in het Nederlands en dan zei tante het in het Fries. Dat is leuk. Zullen we nog een volgende zin doen? Ja. Even wat verder in het boek. Dat we gewoon eentje slecht. Saai dan. Die. Nou, dat is precies de volgende. Echt weer? Ja. De D. De dino. En dinosaurus. Een draak. Een draak. Een boef, denk ik. Een dief. Een dief. Mijn donut. Een dief, mijn donut. Lekker. Een dolfijn in de douche. Een dolfijn in de douche. En een Dartboot en een dangboot. En een dobbelskin. Doolhof. Dobbelstim. Hoe heette die plant? Deksel. Wil ik gewoon weten waar het in mij in een... Oeh, ja. Mama, pak Want volgens mij is dat het net. Een damhert. Dirigent. Een djembe heet dat. Had tante ook een djembe, zo'n trommel. Oh ja, Ja. die zit boven. Nou, nog een verder. Wat krijgen we dan? Dus het is Oeh, dit is de... nou, dit is net zo'n volle plaatje. Even verder. Nee. Oeh, die is leuk. Wat is dit voor letter? V. Nee, de F F. bedoel Oeh, ik. gelukkig. Want een V dat wordt heel moeilijk in het Fries. Een F. Van boos. Oeh. Ik weet eigenlijk net hoe dat heet in het Fries. Oh, met chips, hoe zei ze? Net een framboos, maar een fram... Blaai. Oh, met chips, dat is van die domme grapjes. Ja. Ja, ja, Dit framboos. is friet. Ja, dat is even wel patat, denk ik. Ja. Patat. Maar dat is mijn P. Ja. En een föhn. Een föhn. Flamingo. Ja, en een fotomeidje. Foto te stellen, ja. Wat is dit? Een afwasmiddel, maar hè? Berda. Oh, dat. Dit Ja. krijg je net. Nee, weet ik ook net jarig. Oh ja, hoe heette die bloem? Wat ben die... Iets maar. Ik dacht berenklomen. Dat is het net dus. Nee, dat is net een berenklauw. Nee, dat ga ik in de gaten. Dat is mijn F. Ja. Vask. Oh, hoe heet het ook alweer? Vuut? Nee, doe even tif. Een fazant. Ja. Een fazant. Op de fiets. Een fazant op de fiets. Nou, weer nog eentje. Ja, dan zie ik je in één bladzijde doet. Dit is wel leuk.
Dit is de G. Oké. Want snijden F. Een glieber. Ja, dat zie ik. Kijk. Een garnaal. Gorilla. Een gorilla. Een giraf. Een gitaar. Ik denk dat een giraf is in het Fries volgens mij mijn S. Gitaar. Ja. Hoe heet dat fruit ook alweer? Grapefruit. Grapefruit. Dit is wel moeilijker, ja. Ja. Een gokkast. Een gokkast. En daar zit je er Een mooi guide. in. Ja. En een gondel. Van die gondelvaart zit het wel een gondel hieten. Wat is dat? Oh, een pliesje. Ja, maar... Ja. Ik zo net in. Ik weet het niet. Weet jij het? Nee. Nee. Een gieter. Een gieter, ja. Ja. Nou, een aardbak was ik net echt, maar een Nee. gereedschapkist. Dat is wel, hè? Ja. Ja, daar komt erbij. Gaskachel. Ganzenbord. Ja, gansbord. En dat is zelf een gans wat het doet. Ja, bozen. Dus dat heb ik mij gegeven, dat klopt ook. Die hadden gewichtjes vast, gewichten. Zie je dat die aap is om Ja. trainen? Gasmenen, Ja. geiten, groene container. Ja, het klopt al wel, hè? Ja. En een graaf, Ja. giraf. Maar dat klopt net, hè? Nee. Nee. Leuk. Hey jongens, dit is echt een superleuk boek. Dus ik is mooi met de jeugd Fries en Nederlands kunnen oefenen. Wat is dit? Misschien de S van een stier. Oeh, dat is lastig. De letters die er net bij zeker. Oh, de J. De J. Ja, die G. zit er wel bij, want dat... Oh, maar dat is wel heel mooi. Hey, Jip! En Janneke.